So, whoa! Woo! Hey, oh wow. Nee, echt. Ik ben klaar mee. Echt, mijn ziel is klaar mee, echt. Oké, nog één keer dan. Hallo mensen, JG Gaming, ik ben Joran en ik ga vandaag weer een nieuwe video opnemen. En deze keer is het wel Race Sun, maar het is Apocalypse. Eén ding wil ik vertellen. Ik heb deze nog geen één keer gedaan, omdat ik hem wou bewaren voor de opnames. Ik ben wel ondertussen al level 13. Laten we beginnen en kijken wat ik vind. Als het te hard staat, ga ik wel even geluid aanpassen, want jullie horen me niet altijd, heb ik gemerkt. Jezus, is dit level 1? Nee, serieus, is dit, domme. Dit is nummer 1. Dit is level 1, wat de fleurmeuren. Hoe je dat ook wil noemen. Wie gaat dit, wie haalt dit? Dit is te moeilijk. Oh, oké, daar heb ik geluk. Oké, hier wil ik niet mee te maken met die blokjes. Oké, verder. Sorry dat ik heel erg concentreer nu als mensen daar. Nee! Ja! Waarom is het zo moeilijk? Wow, Dead Dutch though. Waarom lijkt je dat die zon al bijna helemaal onder is? Oh, dat ik gelukkig dat blokje omhoog ging. Komt ie. Laat me het geluid zo meteen wel aanpassen, want dit is echt nog steeds een beetje hard. Misschien niet voor jullie, maar ik wil zeker weten dat je me goed hoort. Dus, hoe je dat wil noemen. Maximaal uit de zon halen. Nee, is het nu al voorbij? Ik ben al eerst een ronde verder en de zon is al weg. Kom op, ik ben bijna een ronde. Nee! Jump. Oké, ik neem de gok. Oh. Nee, shit, te veel opzij. Maar dit, ik had dit niet verwacht van Apocalypse hoor, dit is echt te moeilijk. Als jullie een game hebben, ik raad jullie aan om te proberen, het is echt lastig. Je moet level 11 worden en dan kan je het proberen. Maar het is gewoon lastig. Dat kan je niet zeggen. Wow, ik heb zo meteen nog een aanpassing aan mijn schip doen. Want ik kan nu twee dingen, zoals jullie zien, in de onderhoek. Aan de andere kant van mijn gezicht en dan onderop. Zo! Wow! Pas op voor dat ding. Zo, jongen. What the fuck? Denk ik het zo moet gaan spelen dan. Gelijk. Als je aankomt tenminste. Het gaat niet gelijk tot om de beurt. Maar als je aankomt, dan is het alweer open op dezelfde punt. Daar moet je gewoon even aan wennen. Laten we dat maar gewoon niet meer proberen, hè? Gewoon niet meer proberen om via iets te vliegen. Dat gaat ook niet meer alleen maar. Nee, gaat niet. Oké, gaat goed. Wow, dit is een grote ramp. Gaat helemaal goed. Zo. I believe I can fly. Zo, echt vervelend dit. Oké, komt ie. Oké, lekker. Gaat goed. Springen. Verder. Kom op. De hoge jump, jongen.
Kom maar zo, en dan moeten we... Zo, ja, kijk hem, kijk hem gaan. Kom maar. Lekker. Beste van vandaag. Ja. Beste altijd. Nee, een muur! Waarom zit daar een muur? Kom die. Oh wow. Kom op, kom op, kom op nou! Ik hoop het tenminste. Dus laten we gewoon een keer. Niet doen. En laten we hier even wat makkelijker doen. Kijk, dit is dus al gewoon het hele verschil. Hè? Dat zie je, jullie kunnen het nu ook gewoon al zien. Je ziet er ook veel makkelijker uit. Je verwart je niet omdat je fucking de zon in je ogen helemaal. En al die explosies zo. Oké. Kom op. Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Ja. Kijk, we zijn nu al verder dan net. De hele tijd. Ik vind het jammer dat je niet de toetsen kan veranderen in deze game. Dat ik met WASD kan spelen. Want ik ben een WASD speler en niet een pijltjes toetsen. Toetsspeler. Dat is het enige hele irritante verschil. Maar kijk, we zijn al bij een ding verder. Oké, nu ga ik het expres even af. Want kijken of nu de wereld is veranderd. Maar ik ben nu tenminste wel weer wat verder gekomen dan net. Dus... Oké, die is compleet. Use 2 emergency portals. Hoe moet ik weten waar die zit? Oh shit. Exit, oké. Hoe moet ik weten waar de emergency portal zit? Nee, de wereld is hetzelfde. Zo. Is dat geluid niet te hard voor jullie? Oké, komt ie. Daar, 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 daar. Ja hoor, ja hoor. Like a boss, jongen. Like a boss. Nee, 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 nee. Ah! Verdomme. Komt ie. Ja, ja, ja. Nee, waarom? Nee, die zitten in elkaar. Are you fucking kidding me? Echt, daar heeft de game letterlijk en figuurlijk genaaid, zowat. Nou, niet letterlijk. Letterlijk zou een beetje vreemd zijn, hè? Oké, laten we die gem nou even bewaren een keer. Voor een keer. En nu gebruiken. Ik weet dat het veel slimmer was geweest als ik daar overeens kwam. Ja. Kijk, zie, daarom doe ik dat en dan gaan ze daar niet in elkaar. Dat was fucking het eind! Nee! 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 Springen. Oké, niks aan de hand. Kom op, nu goed gaan. Ja. Oké. Spring hier. Vergeet dan niet dat je hier niet moet springen, omdat hier zo'n groot ding zit waarbij je over die muur heen kan komen. Ja, laat het maar zo houden. Ik had daar mijn jump ability wel moeten gebruiken op dat moment, want ik echt een nieuwe. Ja, yes, yes, come on. Nu moeten we goed gaan. Ja. Nee! Oh, shit, wow. What the fuck was dat? Wat de hel, man. Ik drukte sowieso al op die spatie, hoor, voor alle duidelijkheid. Want ja, dat doe ik altijd, omdat het altijd jumpability kan zijn. In één keer zie ik een muur. Ik moet in één keer helemaal afwijken. Oeh. Het was echt het laatste. Op het laatste moment, mensen. Jezus. Oké, kom op. Kom op, kom op, kom op, kom. Nee. Juist. Oké, ik ga het nog twee keer proberen. Twee keer. Ook als ik nu twee keer dood ga, dan sluit ik het af. Hier zo. Dan ben ik klaar mee. Ik
Kom op. Ja, lekker. Lekker, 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 lekker. Jump ability terug. Yes, oké, daar gaan we weer. Ja hoor, ja hoor, lekker, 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 lekker. Dat is bijna vergeten. We hebben 2 gehaald, dus daar ging het om. Het ging over een lange aflevering als het heel lang duurde. Maar we hebben eentje uitgespeeld in Apocalypse Mode. En daar ging het om. Dus ik ben blij. Zie je misschien niet, omdat ik heel erg aan het concentreren ben, maar ik ben blij. Lekker hoor. Ja hoor, komt ie. Oké, komt ie. Waarom zie je dat dan niet? Oké. Nou ja. Oké, lekker. Ja hoor. Ja hoor, lekker dan. Lekker dan. Oh, komt ie. Volgens mij zit er een bug in. Oké, die niet nemen, nee. Oké, ik heb nu mijn persoonlijke best gehaald op Apocalypse modus. Zeg maar niet dat het steeds diezelfde muren zijn waar je langs moet. Nee! Wow, nice streak. Nice streak, nice streak. What you gonna do when it comes for you? Maar ik ben hier echt klaar mee. Echt mijn ziel is klaar mee, echt. Oké, nog één keer dan. Om jullie het graag willen zien, waarschijnlijk. Oké, komt ie. Ik moet het nu echt goed doen voor jullie hoor, anders word ik hier als professionele noob gezien. En ik wil geen professionele noob zijn. Zo. Oké. Nee. Weet je wat, laat maar. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Laat even een like achter als je het leuk vond. Abonneer doe je op het rode balkje. En ik zie jullie bij je volgende game of roleplay serie weer. Want ik weet niet wanneer ik middeleetjes af heb. Ik heb nog 1 opname nodig en dan kan ik hem online gooien. Deel 1. En anders hebben jullie waarschijnlijk een Killing Floor, minigame. Upload donderdag trouwens. Volgende keer donderdag. Dus elke donderdag zoveel ik kan. Hè? Want sommige donderdagen lukt het niet. Maar hartstikke leuk als je daar eventjes kijkt. Nee, dat is onbewerkte video. Dit zijn bewerkte video's. En ik zie jullie volgende video weer.